Phoenix. Yes. Even het idee erachter. Want je vertel het zelf maar even. Het bestaat nou nog net zo heel lang. Nee. Nou, wij als Friesland Pop hebben al jarenlang een festival, een showcase festival georganiseerd. En op een gegeven moment hield dat op. Dat heet het Freeze Festival. We hebben de overstap gemaakt naar Neushoorn. Maar we merkten wel dat er echt belangstelling was voor Friese bands om op een festival te staan. Echt zuiver voor al het Friese talent wat er is. Dus ja, gezien de naam Phoenix uit Assen herrezen. Wij dachten van we moeten een festival als Freeze weer een nieuw leven inblazen. En dat hebben we 3 jaar geleden gedaan. En dat gaat wonderwel heel goed. En we hebben echt nu alleen de focus nog maar op Friese acts. Voorheen deden we nog wel eens wat talent uit eigenlijk de rest van de wereld. We hebben ook grote headliners gehad. Maar we hebben nu helemaal de focus weer op alles wat uit Friesland komt. Ik moet zeggen, de laatste tijd ik heb een zeer positief gevoel hoe een heel soort acts die weer voorbij komen. Jonge mensen die we gewoon echt met muziekmeidjes binnen. En daar zit echt wel goed talent tussen. Hè? Ja, en ik merk nu ook de laatste tijd dat bands weer na de corona proactiever zijn. Ontstaan nieuwe dingen, maar ze groeien ook door. Dus ik ken al bandjes van jaren geleden, 2-3 jaar geleden ontstonden ze, maar waar ze nu staan, die hebben al een hele progressie gemaakt in de afgelopen 2-3 jaar. Ik was gisteren nog bij een Friese band die een CD-presentatie deed in Groningen, Bad Luck Baby. Nou, als je ziet waar die nu al staan, vergeleken met een paar jaar geleden. Dan, ja, er is veel talent, maar het groeit ook heel snel door nu. En dat is ook heel fijn. Ja. Bad Luck Baby in kwart trouwens in Noorden weer live hier te spelen. Dus daar ben ik heel blij mee. Lekkere pittige band trouwens, maar daar horen we wel van. Zeker. Ja, wij wijzen toen gewoon een nieuwe goal van mensen die het muziekmeidje willen. Of toch ook de opleidingen die we hier hadden, de academie, de D-Drive, in combinatie met de zaal? Of is het gewoon een golfbeweging? Het is altijd een golfbeweging. Ik denk dat corona wel een ding is geweest dat mensen nu alweer een soort knaldrang hebben. Dat ze willen spelen. Wat ik aan de andere kant wel merk is dat er zijn wel speelmogelijkheden, festivals omgevallen die juist veel Fries talent bieden. Dus eigenlijk is er heel veel talent. En wij vinden dat dit festival echt nodig is om dat wel te laten zien. En doordat we het inzichtelijk maken, kun je ook wel zien dat bands zich in de kijker spelen. En afgelopen jaar hadden we heel veel bands heel veel Friese acts in de popronde spelen. Die hebben we hier dan ook weer op een gegeven moment weer geboekt. Dus het stijgt wel. Maar het gaat altijd met golfbeweging, hoor. Ja, nee, dat is ook weer. Die had ik een beetje met leven. Dat geldt voor alles eigenlijk. Ja, dat is ook zo. Maar we mogen blij zijn met de lichting die er nu staat. Echt waar. Ja, want wie toch lange vergaderingen om te bepalen wie daar speel je mee? Of voelt dat wat taag? Nou, ik heb altijd plek te weinig. Dus ik probeer in Neushoorn... Dat is luxe. Ja. Kijk, wij kwamen ooit uit Harmonie waar je echt heel veel vierkante meters hebt. Maar hier probeer ik elke ruimte wel te benutten in Neushoorn. Dus we zitten in 4 plekken. We hebben 15 acts en we hebben ook een stevig nachtprogramma dit jaar. Daar ben ik blij mee. Je ziet ook wel ontwikkeling dat er meer initiatieven ook bij komen in Leeuwarden. Die op eigen gelegenheid dingen doen. En wij hebben ze eigenlijk gewoon gevraagd van... hier heb je een zaal, host en maak je eigen programma voor het nacht. Dus we hebben Culture Radio die een heel hiphop programma in het café doet. We hebben de jongens van Bipsy die een soort crossover dance ding doet in de arenazaal. En we hebben het samenraapst Queer Factory, allemaal organisaties die in de grote zaal een heel mooi evenement gaan organiseren. Dus ook op dat vlak gebeuren er veel interessante en mooie dingen. Qua bands, is er wat PNAM? Hoe net al jij, hè? Want wij doen eigenlijk alles door elkaar. Hè? Ja. Dat is ook het leuke van Phoenix. Wij willen gewoon, we thematiseren ook niet per zaal eigenlijk. Dus we zetten alle bands door elkaar. Dus ja, je kunt als harde gitaarliefhebber tot singer-songwriter tot een performance van Douwe Dijkstra. Zelf ben ik wel blij met het nachtprogramma, de acts die er staan. Ik ben heel blij met de opener van het festival Historian die hun plaat gaat presenteren. Ja, toffe band. Ja, zeker weten. Daar ben ik heel blij mee. Ja. Wolfskers, die heb ik altijd al willen boeken, maar dat kwam nu zo uit dat dat kon. Eigenlijk, het gaat van links naar rechts. Dus het is eigenlijk een totaalfeestje voor iedereen. En ik moet er ook bij zeggen, wat extra belangrijk is, vind ik wel voor het festival, is dat wij het heel laag drempelig aanbieden. Dus je kunt voor een paar euro eigenlijk al naar binnen en dan een hele avond en nacht door. Neushoorn. Onderhoor ik mijn Boas, u is net onbekend hier. Ik neem nog maar even een Ritsen. Beetje de nieuwe upcoming mooie jongen, zit ik maar even bij. Is een model. Ja. Ik kwam een oeren te gast trouwens in een hier op Ierparteer hier bij Noorderwind. Dus Ritsen hier uit Friesland, wij uit Balk. We het in Amsterdam trouwens. En onderhoor ik nog de Homesick en zak ik nog wel even trok in. Dus hele mooie dwarsdoorsneden van de Friese muziek. Al je te zien op het Phoenix Festival. Dat is een mooi feestje. Dat kind het door. Ja, we zijn er ook heel blij mee. En we merken dat
het festival langzaam groeit. Dus elk jaar komen er weer meer mensen en is het aanbod nog weer diverser en moet ik nog meer puzzelen. Maar dat we die stijgerlijn te pakken hebben, daar ben ik heel blij mee. En ik hoop dat we dat door kunnen trekken. Hartstikke mooi. Titus van het Veer, dank u wel. Dat is de Wierst. Phoenix, 4 april, Neushoorn, net stenen, maar erheen.